Wow, hoe gaat het maar uit? Op deze bijzondere dag? Huh? Ik heb Fries bloed. Nou, ik ben Gees en ik ben hier in Lawaai. En ik ben hier voor dit festival van Fries bloed. En ik wil je graag diverse bands en DJ's en jong talent omheren. Dat vind ik hartstikke leuk. Dus ik ben benieuwd wat er jong komt. Goeie mensen, ik ben op het Fries Bloed Festival, want ik ben correct genomineerd. En ik vind het leuk dat ik hier ben, maar zeker van ambassadrice van Praat maar Fries. Ik ben Iris Crucier trouwens, voor de mensen die me net zeggen. En ik vind het leuk dat ik hier ben en ik ben benieuwd wie direct de prijs in ontvangst nemen kan. Oké, doei! Hallo, ik kom hier even een feestje bouwen en ik verkeek het Fries Bloed hier. En ik hoop dat ik volop verkeekje. Ja, dat is daar is de camera. Nou, we hadden Dirk Pion gekidnapt. Ja. En daar hadden we een foto gemaakt, zo hetzelfde. Daar had ik reageerbuis gekregen. Zo daar gaan we hem kidnappen. Zo iemand? Ik ben Rijnmond en ik ben een oprechte Fries. Ik ben Nick en ik ben Nick Fries. Nou, mijn naam is Hanneke Schreeuw. Ik kom uit Wouden. En ik ben hier via Fries gevloerd omdat ik Friese muziek in de regel hartstikke leuk vind. Het programma nog net lezen, dus ik kan ook net zeggen dat ik het wel op net leuk vind zelf. Dat is natuurlijk pas naar haar in. Maar ik verwacht hier een hele leuke jongen te hebben en leuke Friese bands. Dus, ik heb echt mijn muziek saxo en ik zit niet erbij. Ik ben Sjoerd en ik zong in Garments en ik speel hier op het Fries Bloed Festival. Ik ben bijvoorbeeld een enorme Heerenveen supporter en ik kijk jij dat Heerenveen won had van NAC, dus dat is altijd goed. En ik zong altijd uit volle borst het Fries volkslied als ik langs het Heerenveen stadion riet. Als ik nog wel in de auto zit om mij te zien, man, maakt niks uit, ik zong altijd het Fries volkslied. Dus ja, ik ben een oprechte Fries, dus hoi. Ik ben Sascha. Ik ben Bo. En ik kom hier spelen. En ik kom te Sjen. En wij vinden het hier nou al heel erg leuk. Ja, het is echt gezellig, mooie muziek, leuke mensen. Ja. Ik ben vrouw Tuustra. En ik ben, wat ben ik? De mem van de zanger en op Friesland met z'n vollen niet de samen op draaien. Ik ben Mark de Graaf, ben van de eerste Fries Bloed. En ik ben in Puskant, maar hebben wel een eigen bedrijf in Leeuwarden Gloed. Nou, ik ben Jolanda en dat is dus mee, maar die woont net op de camera. En ik ben heel verslucht van Peter Wilkens en ik sta net op die piano, net op het trein. En in Douwe Durpstra, Douwe Durp in de Rik